Zo. Zit er wat aan? Daar zit er wat aan. Geerloerd, nou, de eerste aflevering, de allereerste aflevering van Het Oor van Batterhof. En ik dacht, ik doe eens gek, ik ga meteen voor ja, de grootste artiest. Ja. Of jij goed. En met de 48. Ja, Waar precies. Ja. Bist je goed daar geweest? Ik ben goed daar geweest, maar ik meet het niet meer, want ik vond 1,48 meter al genoeg. Ik ben gegarandeerd kleiner geworden, maar ik wil het gewoon niet weten. Nee, inderdaad. Dat is een innerlijk maar. Precies. Ja, wat is de bedoeling? We gaan binnen 1 uurtje samen een liedje maken. Hoi hoi. Geen nieuw liedje, maar dat is een liedje wat al bestaat. Daar gaan we een eigen tekst op maken. Ja? Ja, meestal vraag ik van tevoren, weet je een liedje, of misschien weet ik wel een liedje, maar in dit geval heb ik voor expres niet gezorgd. Dan denken ze van, Ja, dus we moeten vanaf het begin beginnen. Ik heb soms wel ideeën over liedjes, maar meestal krijg ik de ideeën of aangereikt, of dat ik teksten schikken, of ik huur ergens zo'n melodie. Dat is meestal het geval geweest bij al mijn liedjes. Maar nu zou ik het echt niet weten. Ja. Dus ik hoop eerlijk gezegd dat het die is. Dus ja, we gaan gewoon op zoek. Hebben we een bepaald genre wat we willen doen? Wel even de feestkant, wel even, weet ik veel, Italiaans, het kind allemaal. Spaans, rustig, ballad. Wel even gaat tunes maken. Ja, ik wil altijd tunes maken. Ja. Maar feest kan ook een tune zien, hè? Feestliedje kan ook een tune zien, hè? Dat is waar. Ja, weet je, de verleiding is natuurlijk goed om te zeggen dat we maar een feestnummer maken. Ja. Als je gewoon idee hebt voor een tune... Dan je gaat van tegenwoordig misschien, een feestnummer wat nu een hit is, bijvoorbeeld we zo gaat hebben van, misschien moeten we daar eens naar loeren. Dan pakken we even de top 40 erbij of zo. Ik moet eerlijk zeggen, ik huur een heleboel van die Nederlandstalige liedjes. En we hadden een feestje afgelopen zaterdag met een heleboel jeugd. En die zingen die allemaal met. En ik ken daar geen eind van. Ja. Ik zit in Spanje de grootste tijd daar, dus ik krijg hier met een Nederlandstalige muziek. Ja, die slapen dan natuurlijk alleen maar in Spanje overdag. Ja, in die plaatsen moet die nou toch ook wel. Je bent bij de deur komen die niet. Dat is het te rustig. Ik hoor nu een liedje en ja, die jeugd vertelde me dan, die jong die sleet alle hitlisten. Ja, dat is Druk in de Tijd of zo gaat het. Ja, ik heb daar een heel klein stukje van opgenomen op TikTok. Ja? Dit is eigenlijk zoen en feestig tegelijk. Ja, dat dacht ik wie ik het hoort. Zaterdag kwam dat langs en toen dacht ik, hé, dat is leuk. Ja. Rustig en dan wordt het toch feest, hè? Ja. Ja, weet je wat het is, Witch? Ja. Zo werkt dat meestal bij mij. Ik huur dan een liedje, toevallig was het dan zaterdag op de boot op de Grint plaatsen. Ja. En met de Schrijnkoffencompagnie. Ja. En die jong die draaide die muziek. En dan ben ik getriggerd door zo'n liedje. Dat ik denk, jezus, dat is leuk. Zo werkt het meestal bij mij. Dus ja. Ja. Dat is dan een idee. Maar misschien heb je nog een ander idee. Laten we hem even in gedachten houden. Ja. Laten we even kijken wat er nog meer is. Dat is natuurlijk heel veel. Ik ga eens even het liedjes opzetten. Is dat zout, zuur, zoet, zuid, zout, Zuidzijde, vies. Even kijken. Dat is ook een hit. Serieus? Hele goede hit. Is het een hit? Dat is allemaal niet. Het lied zou eigenlijk onder een steen horen. Nee, ja, ik zit een paar jaar onder de steen. Leuk. Ja, dat is een leuk nummer. Oh, leuk, ja. Ja. Ja, heel leuk nummer. Weer een idee. Ja, dit is ook echt een hele goede. Is je gewoon een tekst geschreven wel? Nee, ik kan wel rijmen. Oké. Nee, ik kan normaal geen liedjes maken. Wat ik wel ken, als iemand een liedje voor me maakt, als iemand van me een tekst maakt, en dat is ook altijd de afspraak dan met degene die aan dat liedje van gaan zingen, dat ik het zelf mag naar mijn bek ga, zelf laat bekken, zeggen ze dan. Dus als ik het gewoon zingen, dat ik het ook soms heen en daar een beetje mag veranderen. Ja. Ik maak geen nieuw liedje ervan, maar ja, dat werkt altijd goed. Ja, maar die vrijheid moet er ook zien. Ja, Rosanne vind ik leuk. Ja, echt? Leuk. Het is wel een heel blij liedje. Ja. Ja, dat is dan toch wel fijn ding. Een beetje samenzang.
Doe maar een andere weer. Nou, Gewoon niet langer zoeken. Dat is toch wel belangrijk. En dat niet eens in Frans-Duitsland langskomen. Wie had dat? Wat ik ook dacht is van, jezus, dat is een goed idee wat dit gaat. Mijn liefste. dat is niet van... Oh ja, van een andere dame, dat liedje. Wie had het ook weer? Kali. Kali, dat is hem. Wie vindt zich dit? Ja, ik vind het heel leuk. Want dan Dominique Paats denken ook wel. Fijne man. Ja, Dominique is Loers. Die is een fijne gast. Ja, Dominique is een fijne jong. En niet alleen een fijne jong, een fantastische accordeonist. En die weet dat ik al jaren fan ben van hem. Laten we ons kijken wat we ervan kunnen maken. Hè. Is dat een idee? Ja, zeker. Ja, absoluut. Moet ik wel een leuke naam verzinnen in plaats van Kali, hè? Harry? Harry. Ja, dat is... Harry. En ik weet hoe dat is, hè? Harry. Ik hou van dich. Van dich. Ja, als je even een maan hebt, vind ik het wel raar om dat te zingen natuurlijk. Hè? Oh ja. Het is wel een leuk liedje natuurlijk. Weet het gaat. Je ziet mijn eerste hit bezorgen. Die mensen het niet, hè? Ik heb al heel dikwijls liedjes dat ik dacht, ja, dit is het echt helemaal. En dan wordt het niks. Ja. En dan kwam een liedje langs hoe ik vandaag, nou ja, zet het erbij op de cd en dat wordt het aan. De nacht is eigenlijk het schoonste voorbeeld daarvan, hè? De nacht is zo lang. Dat was eigenlijk, dat stond ook op de Beppie cd, gewoon een luisterliedje. Ja. En wie dat ging draaien in de koffies, maakte de lui daar. Een hit van. Dat is niet zelf. Nee, oké. Het moet wel de dingen hebben om het maar zelf hebben ze totaal geen invloed. In principe zou ik het wel ook wel gewoon kunnen zingen, Harry, want het kind zien tot ik dicht daarbij ondersteunen. Hè? Tot Precies. Dus je gaat er van Precies, ik gun dat die is dat het. tot stieg met Ik Harry vind dat Stieg Harry vindt. Precies, dus ik help er hier bij met. Ja, dat kan zeker. Dus zoek in of het ook benaderen. Er zijn toch altijd lui die gewoon zeggen, oh ja, maar daar hebben we geen boetje van. Hè. Nee. Geen commissie Ja, wat je zei, hebben we geen commissie aan. Kom. Wat zeg je van niet? Je zegt daar hebben we geen boetje van. Nu gewoon rondgang. Nu gaat het gebeuren. Nu gaat het gebeuren. Of we kunnen ervoor kiezen of ongeveer dezelfde tekst aanhouden, met kleine aanpassingen, of gewoon volledig de andere kant op. En ik dan het eigenlijk, zoals wie het zegt, ik probeer altijd te rijmen op het originele, want dan is het herkenbaar. Ja. En dan blijft het hangen en dan hebben de lui zo van, oh, wat leuk. Ja, dat klopt je normaal. Mijn liefste Harry. Harry. Mijn liefste Harry. Ik vind het wel een leuk begin. Ik zat op het terras, maar ja, wat rijmt erop? Ik zat op een terras. Het is ook ook de tweede en de vierde alweer naar te rijmen, hè? Dat kan wel. Even wel de serieuze kant op, toch? Even duurder. Voor mij is het handig om te weten, hè? Want anders gaan we al met kwasten werken. Ik zat op het terras, wat is zich voor in de kwast? Ja, of we moeten dat terraskans weglaten. Hoe kunnen ze nog iemand langs zien gewoon, of zien? Moeten we misschien beginnen met het refrein, omdat we daar naartoe gaan werken? Ja, dat kan ook nog. Harry, ik mis dich, Harry. Ja, dat wordt hem. Liefste maan van mijn dromen. Ik hou van dich, Dat is simpel. Ik hou van dich. Ik hou van dich. Ik bedoel, ik dacht... Nee, oké. Ik wil met dich alles delen. Ik hou van dich. Prima. Nee, lastig doen. Kijk, en het gaat... Als het succes was, zo'n beetje, begint het met dat lui het refrein moet kunnen met zingen. Dat moet je gemakkelijk zien. Ja. En als het dan echt een hit wordt, leren ze zich vanzelf ook te... Ja, en eigenlijk zit hij niet veel verandering in. Dus in principe kan iedereen al raaien wat kunnen. En dat is eigenlijk wel goed, denk ik. Als je de eerste regel zingt, moeten de lui de tweede automatisch invullen, zou ik zeggen. Ja. En wat hij ook altijd predikte, maar dat is niet goed. Dat valt me natuurlijk ook op. Uitspraak, dat de lui meteen bij de eerste gehoorboede vergeet. Moeten die zeggen, wat zeg ik daar? Hoe gaat dat over? Ja, de articuleren. Of, ja, annetjes en... Ja, dat is in Maastricht eigenlijk niet goed. Nee, ik weet het. Maar nou, ja, dat hebben we van. Dat hebben we van. Dus doe dat weg, refrein weg, met dat Hollands. En dan? Ik zat op het terras. Nee, ik zou niks met zo doen, betekent maar gedaan, dan staan. Ik lag op het terras. Ik zag hem in een droom. Ik zag hem in een droom. Toch? Zo gaat. En daar rijmt dus niks op. Nee. Droom. Nee, dus niet in een droom. Nee. Niet in een droom. Je zag hem niet in een droom. Je zag hem niet in een droom. Je zag hem
Hoe zagen we hem? Ja. Of boedaggen gaan, dat kan natuurlijk ook, hè. Ja, dat kan ook. Echt waar. Zou dat me gemaakt? Ik zou dat mijn gemaakt. Ik weet niet Op hoe de het wc doen. natuurlijk. Boem is de Gary. We kunnen natuurlijk ook een plaats aan koppelen. Maar ja, dan ben je wel weer erg Ja, nee. gebonden. Hè? We kunnen wel zeggen, ik zat weer bij de struis. Maar ja, dan... Goed er op gereus. Ja, op de bank is ook weer zo gaat. Ik Zat dus op de bank. De nachten zien soms lang. Nou, ik wou eigenlijk met een pielen is heel... Nee, dat kunnen we Dat gewoon kan ik niet zeggen. Nee, dat kunnen Heb we ik gewoon niet. Nee, dat, Je zat dus op de bank. De nachten waren lang. De nachten waren lang. De nacht was weer zo lang. Ja. Daar moet ze nog eens een keer gaan met maken. Met vind wat? ik, Met de die nacht? tijd. Oh, dat wordt het niet. Dit is te gek. Maar... Je zat Huisje dus op erom de klaar. bank. Ja, toen dacht ik weer aan die. Ja, komt die gewoon even. Ja, Zonder dat het smerig wordt. Ja, dat wel, maar ja. Toen kreeg ik een bericht. Het is wel goed met die. Nee. Het is wel goed. Ik maak het ooit met die. Ja, ja. Ja. Wat heb je dan gedaan? Wat heb ik dan gedaan? Boe is het mes gegaan. Gewoon, hoe is het misschien gewoon? De zus mag niet meer storen. Klaar. Nee, we zien het niet klaar. Ja, nee, maar dat de regel wel. De best van mij is de boeren. De enigste van mij, klaar. Je zat dus op de bank. De nacht was nog zo lang. Toen kreeg ik tien bericht. Ik maak het goed met dich. Wat heb ik dich gedaan? De zorg mich niet misdoen. Die best voor mij te boeren. De enigste voor mij. Piti, piti, piti. Harry, ik mis dich, Harry. Lees de maan van mijn dromen. Ik hou van dich, van dich. Harry, mijn liefste Harry. Ik wil met dich alles delen. Ik hou van dich. Ja, dit wordt een... Nee, maar ze niet zeggen. Nee, niet zeggen. Nee, ik heb niks. Maar het is wel goed. Dit wordt helemaal Weet je niks. wat belangrijker is? Of het een wordt of niet. Ja. Tot veel het leuk vinden. Ja, Maar dit is al leuk. Maar nu moet het vooral weer. Nu wordt het lastiger. je ging met mijn beste vriend. Nee, dat was mijn beste vriend. Die ging met mijn vriendin natuurlijk. Nee, dan wou ik hem niet meer. Dus dan hoeven we niet zeggen, ik mis die. ja, inderdaad. Er was niks meer met mij. En ik had dich afgericht. Dus- ik zit in het gestieg. Ja, dus duidelijk in het gestieg. Vervelend bericht. Ze zit op haar gezicht. Niks meer van mij. Is het echt gedaan? Is het echt gedaan? Nou, dat vind ik wel Wie leuk. moedig ben je gewoon? Ja, oké, dan moeten we Er nog zit echt een liedje op maken. Ik vind dat ze dat in de gaten hebben. Het zijn nog 2 regels, hè? Probeer het. Probeer Probeer nog een keer. Probeer nog één keer. Ik ben zo scherp wie een schier. Wie nooien, dan begrijp ik. Ah ja. Nu laat me niet alleen. Moet het andersom. Laat me niet. Dat is wat ik dan met vurig zingen met. Laat me niet alleen. Dat is me heel veel pijn. Het best voor mij te horen. Ik ga terug naar de... Ja, ruimte op. Gewoon even alles gered zetten en dan gewoon Over zingen. het op te nemen, toch? Wat we doen? Ik zat dus op de bank. Ik zat dus op de bank. De nacht was weer zo lang. Toen kreeg ik een bericht. Ik maak het goed met dich. Ik hou van dich. Van dich. Hoe is mijn kanarie? Lees de naam van mijn druinen. De ruime. Van Elslo. Elslo. Aan die.
zou wel leuk zijn als we achter een half jaar Jurk kunnen zeggen, ja, waar eigenlijk maar voor de rap? Ja, absoluut. Harry, mijn liefste Harry. Dat is wat ik leuk vind. Die maakt dat ook zo. Liefste Harry. Ja. Zelfs wie dat ook met een... Ja, ik pas me meestal... Ja, ik hoor het. Harry, ik mis dich, Harry. Wat eraf. We hebben volgens mij een leuk liedje gemaakt. Ik denk het eigenlijk ook wel. Ja, ik geloof het Ik ook. vond het zo heel erg gezellig. Ik had geen idee wat ik moest verwachten, maar ik vond het erg leuk, moet ik zeggen. Ja, gelukkig. Ik ook. En als je zo gaat op van, breng dat liedje alsjeblieft uit. Laat het dan even weten in de reacties. Voor minder dan 500 likes doen we het sowieso niet. Minder dan 400 zeker niet. Laat meteen nog even weten met wie ik de volgende keer aan de slag moet. Dan zien we ons staan. Allee, tot weer als het is. Tot daarna.